Hallo, dit is Mark hier, 2204 weer en een van de worven is om de hoek en Black Ops 3 is bijna aan zijn eind. Ik moet zeggen, deze tijd ging heel snel voorbij. Dit jaar ging heel snel voorbij, 2016. Ik weet niet waarom, maar ja, het voelde echt zo kort geleden dat ik een van de worven dus door de deur kreeg. Ik bedoel, een van de worven, dat ik Black Ops 3 door de deur kreeg. En dat ik me voor het eerst speelde. En hier zijn we dan, een jaar verder. Ging best wel snel. Nou, de gameplay die je ziet, dat is dus de 75ste win die ik heb gemaakt voor die supply drop opening. En dit is echt een verdomd goed potje van mij, want voor mij ging ik 44 om 16 met de KRM. Ja, zoals ik zei, ik ben een enorme shotgunner. Ik ben een shotgun vanuit sinds Modern Warfare 2. En deze gameplay spreekt voor zich waarom dat zo is. Nou ja, ik heb dus de Infinite Warfare beta gespeeld en hoe vind ik het? Ik vind het inderdaad teleurstellend. Allereerst, ik heb 2 shotguns gebruikt van de 4. Ik ben tot level 22 gekomen en ja, het was... De shotguns waren redelijk teleurstellend. Ik bedoel, de eerste die je unlockte was de Reaver, dat was de semi-automatische. Die was best wel goed, dat doet me denken aan de Striker, maar dan iets minder schade. En die tweede, dat was de Pump Action, dat was de Banshee. Dat is niet de Banshee van Black Ops 3, nee, dit is een Banshee vergelijkbaar met die Tac 19 van Advanced Warfare, maar dan nog zwakker. Echt, die one-shot kill was echt gewoon maar 4 meter of zo. Dat was echt gewoon compleet niks. Dus Infinity Ward heeft dus nog ongeveer 2 weken, of nou ja, in ieder geval 2 weken in de tijd dat ik dit heb opgenomen, hebben ze dus om alles te verbeteren. Maar ik denk niet dat het echt zo handig is. Waarom zou je een beta doen 2 weken van tevoren van de release van het spel zelf? Ik bedoel, de beta van... Oh, zag je die triple van die R60? Best wel netjes, toch? Ik had al voor mij ook nog een kwart feed, maar ik weet niet zeker wanneer dat was. Nou ja, in elk geval... waar was ik? Ja, de shotguns die zijn te slecht. Ik hoop echt dat ze die dus gaan verbeteren. En, oh ja, Black Ops 3 is een beta. Was voor mij ergens rond augustus of zo, begin augustus. Dus dat had nog iets van een maandje of zo, of iets minder dan een maandje, om dus dat te verbeteren. En ik moet zeggen, de beta was leuk. Het spel zelf was op zich ook wel leuk. Was anders, weet je al. Maar ja, Infinite Warfare is gewoon een rip-off van Black Ops 3. Ik moet zeggen, het was wel redelijk leuk, maar... ze moeten echt wat shit gaan aanpassen. Daarom ben ik ook blij dat ik Modern Warfare Master heb gekregen. Ik ga het ook zeker spelen. Ik ga nog een review doen, net als ik bij Black Ops 3 heb gedaan, hoe de shotguns zijn van Infinite Warfare. Ja, natuurlijk hoe het spel zelf dan is, want ik kan niet zoveel zeggen van de beta shotguns. Ik heb ze nog niet allemaal gebruikt. Ik heb de Reaver heb ik max level gedaan en de Banshee had ik bijna max level. Verder nog. Ja, wat moet ik nog verder zeggen? Ben ik benieuwd naar Infinite Warfare? Ja, ik ben best wel benieuwd naar hoe Infinite Warfare gaat spelen. Ik bedoel, die terminal map, dat vond ik echt een complete mislukking. Terminal speelde niet echt zich hoe het zou moeten. Ik bedoel, Terminal zou echt leuk moeten zijn, maar het was heel verschil. Oh, hier had ik die quad feed. Zie je? Quad feed. Best wel netjes, nou vind ik. Nou ja, die terminal, die was redelijk, weet je wel. Ik vond het teleurstellend, maar... hij speelde gewoon niet echt als terminal. Het was wel leuk dat we weer eventjes in zo'n terminal konden spelen. En met die movement system was het wel zo interessant. Maar nee, ze moeten het nog wel een beetje gaan aanpassen. Zombies ben ik ook heel erg benieuwd naar. Die zombies in Spaceland. We gaan allemaal kijken, want ik heb alles. Ik heb Infinite Warfare plus de Season Pass en Modern Warfare Remastered. Het enige wat ik kan zeggen, ik ben er benieuwd naar. In elk geval, dit was Mark in 2200. Sorry dat de uploads wat minder zijn, relatief vroeger. Want ja, stage, dat neemt heel veel tijd in. Ik doe wat ik kan. Soms heb ik er geen zin in. Soms dan, ja, dan ben ik meestal gewoon laat thuis. Dus, nou ja, ik doe wat ik kan. En als ik geen zin heb, dan doe ik het gewoon niet. Sorry, maar het hoort een hobby te zijn. Het is niet echt een verplichting. Verder heb ik niet veel meer te zeggen. Kijk de gameplay nog uit als je wil. Dit was Mark in 2200 en ik spreek jullie later weer.